Goedenavond. Je kijkt naar Zeeland Nu van deze zaterdag 11 januari met een overzicht van het Zeeuwse nieuws. Voor de 200ste keer konden judo-leerlingen van sportschool Geelhoed meedoen aan het maandelijkse try-out toernooi. De organisatie heeft voor de jubileumeditie net wat grootser uitgepakt. Nou ja, er waren taarten en hamburgers en zo, dus het is wel heel anders. Ook wel leuk om jezelf mee te belonen na een potje judo. Maar omdat er al 3/4 jaar geen kantine is in sporthal Baskensburg in Vlissingen, moest er worden geïmproviseerd. Vandaar dat er een bakwedstrijd werd gehouden. Dat heeft meer dan 1000 stukken gebak opgeleverd. We hebben geen taart hoeven halen. Er is nog taart over. We hebben de mooiste taarten voorbij zien komen. Alles met als thema judo, sportschool Geelhoed, 200 en is ook super lekker. En ja, dat is echt ook een extraatje, ja. Dat het toernooi al meer dan 23 jaar bestaat, komt doordat er steeds meer belangstelling voor is. De eerste keer dat we het gingen organiseren hadden we 200 deelnemers, 203 of 204. En nu hebben we iedere maand 300 deelnemers ongeveer. En dat is meer dan we verwacht hadden. En vandaag met deze jubileum, ik heb het net zitten uitrekenen, 517 deelnemers. Eigen leerlingen, ja, ik flabbergasted, helemaal te gek. Ze konden alleen niet allemaal winnen, maar deze leerlingen gingen wel met een medaille naar huis. Jorik die is nu bezig om de landing in te zetten, maar we zijn het vliegveld kwijt. Tja, de landing inzetten en het vliegveld kwijt. In buurthuis De Vrone in Capelle kon je vandaag voor 1 dag piloot zijn. Leden van de Flight Simulator werkgroep hielden vandaag een open dag. En zo kon je gewoon vanaf je stoel de hoogte in. We zijn natuurlijk in wezen allemaal jongetjes van 12 jaar die met vliegtuigjes spelen. Maar je kunt daar heel ver mee gaan. Dus het jongenshart moet je wel hebben. Om dus te kunnen zeggen van, kijk, ik vlieg, terwijl je helemaal niet vliegt. Je zit gewoon op de grond. Met deze dag hoopt de werkgroep leden te werven en dat lijkt te werken. Pa staat er dan achter en dan vragen we aan pa van, want daar gaat het om, hè pa? Wilt u het ook eens proberen? Nee, laat haar maar. Waarom zijn jullie hier vandaag? Nou, Jorik die vindt vliegtuigen en vliegen ontzettend leuk. Dus we denken, we gaan even kijken. Ja, maar u schuift het nu naar Jorik toe, maar volgens mij heeft u het zelf ook wel naar uw zin. Ik heb vroeger ook gevlogen, dus ik weet er iets van. Dus ik vind het ontzettend leuk om weer eens een van deze knopjes te draaien en het vlieggevoel eigenlijk terug te kijken. Want Jorik, dit gaat trouwens fantastisch. Dit is gewoon bijna live vlieggevoel. Dit is net zo leuk als echt vliegen. Historicus Aad de Klerk schreef een boek over een fenomeen dat iedereen vroeger kende, maar nu vergeten is. De Schutte. De Schuttestraat. Het is een van de weinige namen die verwijst naar de Schutte. De straatnaam in Koudekerke verwijst er nog naar en zo zag die er destijds uit. Het was een voorziening die kennelijk vanaf de middeleeuwen overal nodig was om loslopend vee wat je aantrof, om dat daarheen te brengen en het daar te stallen onder toezicht van de schutter. De enige overgebleven schutte in Zeeland is nog te vinden in Zierikzee. Nou, zie daar, de schutte. Omdat je in Zierikzee en ook wel in andere steden nog vrij recent een aantal stadsboeren had. Stadsboerderijen ook nog kunt aanwijzen. En dat betekende dat ook hier in de stad af en toe varkens, schapen rondzwierven. En dan had je als burger de plicht om die op te brengen naar de schutte. En tegen betaling van een boete kon de eigenaar zijn dier weer ophalen. Op dit hele verschijnsel gaat ook terug, en dat is ook de titel van dit boekje, de uitdrukking voor schut gezet. De vroeger alom bekende schutte, nu met dit boekje weer uit de vergetelheid gehaald. Het is aftellen geblazen hier op Sportpark Het Schengen in Goes. Want over een kleine half uur start de derby tussen Goes en Hoek. Het is de 4e Zeeuwse derby in de 3e divisie van dit seizoen. Goes staat in de degradatiezone, is promovendus. En Hoek is de trotse koploper in de 3e divisie. En eerder dit seizoen stonden beide ploegen ook al tegenover elkaar. Toen was het de eerste speeldag van het seizoen en werd de wedstrijd in Hoek gespeeld. En in dat duel komt Hoek al na 4 minuten op voorsprong. Steve Schalkwijk doet zijn oude club pijn door de score te openen. Hij is Goes debutant Arjen Dingemansen te slim af en maakt de 1-0.
Promovendus Goes krijgt daarna goede kansen die niet worden benut. In de blessuretijd is het hoekdebutant Miroslav Peric die het duel op aangeven van Djevairo Pengel beslist. 2-0 en dat is ook de eindstand. En Peric, die dus de tweede treffer scoorde, zit inmiddels bij Goes en is vanavond ook onderdeel van de selectie van Goes, maar hij begint wel op de bank. De wedstrijd begint dus om 7:30. Om 7:15 zijn wij er al met de voorbeschouwing. Dan staat bij mij Istvan Baks, oud-prof en ook oud-voetballer van Hoek. 7:15 inschakelen dus op Omroep Zeeland. Dan hoef je van die Zeeuwse derby helemaal niets te missen. Het was vandaag wisselend bewolkt met zonnige perioden en daardoor een mooie dag voor buitenactiviteiten zoals wandelen. De ochtend begon op sommige plekken mistig en er was lokaal kans op gladheid. Gedurende de dag hield deze waarschuwing voor gladheid aan. De maximumtemperaturen lagen vandaag zo rond de 4 à 5 graden met een matige noordwestenwind. Vanavond en vannacht zal het op de meeste plaatsen droog blijven, maar er is lokaal kans op een enkele bui. De minimumtemperaturen liggen tussen de 1 en 3 graden. In de nacht kan er lokaal mist ontstaan en is er opnieuw kans op plaatselijke gladheid. Ook voor morgenochtend blijven deze waarschuwingen voor de gladheid gelden. Overdag wisselen de zon en de wolken elkaar af en blijft het op de meeste plekken droog. De maximumtemperaturen liggen rond de 5 à 6 graden. Er staat een zwakke wind vanuit het noordwesten. Volgende week zien we opnieuw een wisselend weerbeeld tussen zon, wolken met mist. In de loop van de week zullen de temperaturen oplopen tot zo'n 8 graden. En tot zover deze Zeeland Nu. Straks dan ben ik nog bij je terug met het overzicht van het Zeeuwse nieuws van de afgelopen week in Zeeland de Week. Dus graag tot zo.